verkoelende duik in het water, een potje beachvolleybal spelen, onder het zonnetje op het terras zitten of op de camping. Dat is helaas niet hoe voor veel mensen de zomervakantie eruit ziet dit jaar. Het is koud, regenachtig en er is veel wind. Toch drukt dat de pret niet voor vakantiegangers in de regio Eindhoven. In de binnenstad vermaken toeristen zich prima, de meeste dan. It's summer holidays, so weather isn't that good. Are you still having fun here? Yeah, it's great. I love the summer, even though it's not that hot. There are certain things I can do with this kind of weather, but for sure, and today is Monday, some museums are closed. But shopping area here is also fantastic. Yeah. So you're still having fun? Yeah, still having fun, yeah. Ja, ik baal wel, want we hadden veel leuke dingen willen doen, maar dat kunnen we door de hevige regen allemaal niet doen. En we moeten ook alle afstanden met de fiets doen, omdat ze op kamp zijn. En dat is kleider nat de hele tijd. Hè. I really enjoy doing whatever we want to here, even though it's not the best weather. Ja, meer binnen nu. Ja, normaal komen we altijd buiten, waterspeltjes en zo. Ja, nu is het veel kouder en dan heeft niemand daar zin in en zo. In Eindhoven is er tijdens de zomer genoeg te doen, maar met dit weer is niet alles even leuk. In het prehistorisch dorp blijven de toeristen komen, ondanks het treurige weer. Ik denk dat het een kwestie is van mindset. Dus we hebben gewoon besloten, het is prima weer voor buitenactiviteiten. Zolang het niet heel hard regent, nu is het droog, denken we gaan er lekker op uit. En dit is een stuk beter dan 40 graden. Met twee kleintjes. Dus we hebben het naar ons zin. Het is hier hartstikke gezellig, want we maken dan overal vuurtjes aan. En we doen eigenlijk allemaal activiteiten die ook binnen kunnen of in ieder geval onder een afdakje kunnen. Dus ondanks dat het heel regenachtig lijkt, is het eigenlijk juist misschien wel heel gezellig in de boerderijen. Ook op de camping blijven vakantiegangers komen. Weer of geen weer, van de vakantie genieten kan overal. Nou, als het niet te lang gaat duren, maakt het niks uit. Maar anders, ja, dan vermaak ik me binnen wel. Ik bedoel, je moet toch iets... Als je thuis zit, regent het ook, hè. En hier heb je altijd mensen om je heen. Dus het is altijd fijn, altijd leuk. Of het nu regent, of de zon... Liever de zon schijnt, maar regen maakt me ook niet uit. Voor de kinderen is het leuk, weet je. Die vermaken zich zolang er plassen zijn om in te stampen en eikeltjes te rapen. Dan vinden ze het allemaal prima. Kijk, als we alleen maar strand hadden gewild, dan moesten we ergens anders heen. Maar voor dit is het goed weer voor buitenactiviteiten. Volgens de weersvoorspellingen houdt de regen helaas nog even aan.